het beste paard van stal. 3 dagen op de vele teugels vieren, kom weer aan door het getuig. Met de leeuw en oze nachtegaal, weet je het beste goed, dat snap je wel. Want samen gaan weer zo begaaien, zijn niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Door een kleuren leven weer op, geef het gas erop, kunt nemen stop. Komt weer op de pedalen staan, dan is het met de rust gedaan. Dat luurders hebben we sneller zo, we blijven 3 dagen op. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Gas op de ziegen! Kom op, wie verkens willen gaan, het verstand op 0, de turbo aan. Van vuurs in het wit is het als woonzig, is de kook zo goed wie ook. Naar de ene der van Heringhilch, die het leste beer weer tegen schild. Kom, laat nu de glazen nog eens klinken, niet bedenken, geef maar gas. Vaste lovend goed gestemd, door een kleuren leven weer op. Geef het gas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stop, dan is het met de rust gedaan. Dat luurders hebben we sneller zo, we blijven 3 dagen om. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Dan is het met de rust gedaan. De luurders hebben we sneller zo, we blijven 3 dagen op. Iedereen die hier doet Limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. En de maasjoes, liefde en de maasjoes, en altijd achter.
het plein hangt hij te pronken en zijn koning kriegt te lonken. Mooi van start tot aan de snuit, slaat nou al vleugels ook maar uit. Als de joks weer in de top hangt, het ganse dorp zijn liedje met zingt. Je poetst de veren, kiekt ze blinken, we gaan op een door en een drink.
zien we ons wat vuur op hier. Het gaat flink gebotst met die botsauto's. En al 52 jaar doen ze dat, mensen. Al 52 jaar. Maar helaas, ze maken niks zo wild wie haas. Wat maar eens kijken hoe mooi ze dat gedaan hebben. Een ballonnetje gebruiken of niet, Piet? Ja, en niet zeggen dat hij te groot is of te klein is. Ja, oppassen. Dat geloven we toch niet. Ja, dat is goed. Dat zal proberen. Hey, nou afgelopen zomer zijn er verschillende vernielingen gepleegd hier die waren. En ook op verschillende plaatsen ingebroken. En zij denken dat het piraten zijn geweest. En me denkt toch wel weer een prachtige optocht hier voorbij hebben zien komen. Ik ga je nog even. We gaan er goed halen. Het zal lastig werden voor de jury straks. Gelukkig hoef ik dan niet iemand te beslissen. En als deze wagen dadelijk voorbij is, dan rijden wij erachteraan. En vul ons op. Kom dan, de buurhazen! De hoofdleverancier van de Maasjoes dit jaar. Wij hebben ook een geweldige wagen. En ze staan hier gewoon lekker druk. We staan voor de buurhazen hier achteraan. En dan zullen we met z'n allen afgemaakt.
geen schrik gelaten, zeggen ze. Chef Hetschef is normaal en chef al dik fietsen, dikker hij Gennebrief. En dan mag je dan maar zonder doen. Hij zegt de volgende keer, normaal cup chef al de 4 punten door. Dan denk je, misschien wel en dan de eerste start, als je het geld hebt, dan denk je niet meer mee. Tussen chef Onderweg, 20 minuten hier, Gennebrief. Misschien dat je nog wat hier hebben we een geweldige wagen. Het beweegt, het doet allemaal. Het is een hele mooie wagen. Door de bloepers! Dat is een hele wagen die al heel erg mooi is geweest. Ik heb de volgende mooie wagen al wel voorbij. Hoewel eigenlijk een enkeling tussen die twee monden zitten. En de volgende is de badjakkers. De badjakkers voor mij altijd heel erg verliefd en die gewist dat ze met de zo'n lange groepje weer aangezet. Het is klik, hier in één dik. En ze lopen het allemaal in de soep door. Dat waren ze in ieder geval wel van plan. Dus dat kan zien dat ze wat tegen ons zien. Dat ze middels bed zien, maar ze lopen vooral dus een optocht in de soep lopen. Dat zul je 21 december de wereld vergaan. Nou dat dus niet gebeurd is, dat vlieg van dan laten we wel in de soep lopen. En daarom hebben ze dit onderwerp weer gekozen. Klik hier in een eigen die ook Jorgen met u hier in de opdracht. Altijd van toegevoegde waarde is. Wees nou al alles in de ons bij soep. Het is niet de volgorde zoals je het eigenlijk zou moeten hebben. Die volgorde zie ik niet aan. Plak hier even in de soep. Ah, dat sowieso in de soep. Daar gaan we gewoon dat we dat zo op deze manier kwijt zien. Maar dat kun je de soep wel dan, ja. Beetje hier hebben ze met vandaag nog bij je al metgedaan. En een hele mooi. Dit is tussen Albert vannacht. En Albert die hebben over het onderhoudsbusje van Kinderbergen. Kinderbergen, wat hier aan het einde staat, die hebben een eigen onderhoudsbusje. En die zoekt sponsors voor de onderhoud van de auto in de Lloyd. Of in Welleloid, of in Sieverland, dat maakt niet uit. Maar dit kinderbusje werd door een enkeling, kijken wat een mooie creatie daar heeft, een enkeling gebracht, Albert Hendricks, dat is ook heel erg druk met u van opdracht. Vaste deelnemer hier. En dan komt er dan die groep die eigenlijk vast met is, die van de derde keer nog mee is. Die zijn uit de zon is gaan liggen zo te zien. En het begint te vinden nog. Nee, nou, hij zei zo. Deze komen in de bal. Oké, die maken er wel op de bal, die maken er 4 van. Geen tijd voor de regen, hebben we over de dikke groep. En de groep die daar achteraan komt, die gewoon. En we hebben natuurlijk een andere kant waar we dan geholpen. Ik ben nog niet op hoofd geholpen hier. En dat is een hele mooie groep. Dus ik kom hier al 4 keer 11 jaar midden. Dit is de keienschieter. Dat gaat over de kermis. We hebben van de zomer een hele mooie kermis gehad, maar er is weer wat geslaagd. Ik denk wel dat het zinloos geweld is. Ja, als je op de kermis kusje krijgt, je hebt de sneakers slaan, hoeft er geen geweld te zien. Dus vandaar dat het zinloos geweld is. En dan komt er van de kant op jou tussen als je daar de vraag hebt. Dat is het onderwerp van deze groep Kinderwagen. De keienschieters. We hebben ooit in de zaal gehad, er was malaria. Dat zit er heel groot getrouwd. Ik zelf ook nog, dat hebben we viers gehad. We hebben nog heel erg veel viers gehad met de carnaval. Dat gebeurde in Malaria. Een hele mooie zaal, een grootste zaal, hij was lief. En
de zaal is er niet meer. Dat is er al lang niet meer. Toch ben ik hier geopend. Dit jaar openen de zaal van Aria. En dan hebben we, er staat dan een schilderes, staat erin, die hebben de tentoonstelling van de schilderijen. Die grote schilders tegen de harmonie en die hebben een hele kermis metgebracht. Die hebben een band aan botsauto's hier metgebracht. Om te laten zien dat er kermis was in Eweld. En daar hadden we natuurlijk botswagens. Maar ineens komt er ook politie. En wat die politie hier dan met die botswagens te maken heeft, dat kan ik aan de politie zelf verhoren. Wil ik ineens al vertellen van wat ook aanwezigheid hier is in verband met de botswagens en met de kermis. Ik merk hier nog onrust. Er zitten een paar etterbakkers uit gedaan. Hé daar en hé daar. En ik ga iets stilleggen, ze kunnen afbreken, dat is gebeurd hier. De kermis is afgelopen, nemen we op, de straat, de tramers, en de kermis is. Hun kunnen er foto's over geslagen en dat is binnen dit soort dingen. En dan kunnen we beter een beetje aan de kant gaan staan. We hebben weliswaar een aardig sterke politie hier in de buurt, maar toch, je moet die gummiken op, die waarschijnlijk nog een beetje sterker. En dan kunnen dit soort dingen. Voor de botswagens, de grote botswagens, de botswagens hier, die maken we plaats, zodat de wagen van de harmonie de Vereniging of Gerverweken. Het gaat dus over het incident en voor de vechtpartijen bij de kermis die we het afgelopen zondag hebben gehad. En dan hebben we een stukje gebracht, een stukje van de hele aparte manier heel anders gebracht. Die kan ik nog verantwoorden wie dat ze als punt wil hebben. Helemaal gevonden. Ik wil het niet gevonden. Meer genomen kunnen ze zelf met zoeken. Ze hebben nog een hele ronde shop, dus misschien kunnen we nog wel vinden dan. Als het meer werken we, dan hebben we misschien kans om te vinden. Meer zit dat er een hand aan. Dat is dat mensen, dat hebben we weg. Dat heeft alles te maken met de oude mensen die altijd de filmpjes maken, die zoektocht naar de print. We zijn met 3 weken voordat de print de weekend van onze filmpjes is heel erg mooi voor u te zien dat er altijd print is. De jury die gewoon de dingen print. Maar dit jaar hebben we ook weer niet print. Wat meegenomen hebben we de rechteromtocht, hebben we de linkersomtocht, een aantal van dit lang niet. Want we gaan genieten dan van deze mooie creaties die hier voorbij zijn komen. Dus die hier voorbij komen op dit moment. De eerste hele grote creaties, dat gaat over dan alles in dezelfde buurt. Dit jaar die ons gevallen zit. De grote prins zit in de oude slot. De jeugdprins zit in de oude slot. De boeren zitten in de oude slot. En de klokkenmaker gaat vuur op. Zoals je hier. Ja, zoals je hier doet de muziek weg. Zoals het hier op mijn plaat ook staat, er stond echt boer, Tontje. We zullen natuurlijk een hierboer. Tontje is de Goedwier Kels, uitgebouwde Kels, werd hier dan gevat. En ik heb het idee dat Ger zich er wel veel wil leven op dit moment. Dan gewoon het op mij metspelen, dat weer dit. En dan hoge boer vervangen naar veel wiet, en dan krijg je dit soort dingen. Ze zeggen er zelf bij, als dat maar goed komt, ja dat idee hebben wij ook, als dat maar goed komt met deze 3. Maar dat we er wel lang kunnen beleven op deze manier. Een vriendengroep die al jaren met u hierbij, de Bessem Vrienden. Daarachter, een hele mooie, geweldige, grote, ontiegelijk mooie, kleurrijke wagen van de Jokers. En die jongens hebben hier een hele mooie onderwerp gebracht. Die brengen het onderwerp van de CD-presentatie mee.
van de jojo's. Een illustere trio op de zittingen van de Maasjotse, lang geleden. Die CD die is op meet uitgebracht. En dat is wat de jokers nou nog brengen. En zo is het inderdaad. Kijk, eigenlijk moet ik er even bij zitten met die microfoon, want die komen gaan niet bovenaan die muziek doet hier. Een beetje halen jongens, gaan we niet zelf in. Deelnamen op de zitting, dat is duidelijk, want die strekken we zo op deze manier, dat mag we duidelijk zien. Maar wat ze ook heel erg goed kunnen zien aan wat daarachter komt, is het bouwen van wagens. Geweldig jongens wat jullie hier gemaakt hebben. Die kippen, die jongens, het is ontiegelijk mooi wat jullie hier gebracht hebben. Er is wat afgebroken, want anders was deze wagen namelijk 9 meter hoog geworden. Die plek die hier zit, die was er hoog gekomen en dan hadden we er bovenaan ergens om te kijken. Het is een weer afgebroken, heel erg jammer, anders houden we op van hier de hoorwagen. De jongens hebben hier dus de wagen in ieder geval gebouwd. We zien een weinig tegenstander van GEK die er starten dan als eerste. En degene die 17 is geworden, nou, de 16 de dan. Dus in deze volgorde komen dus de eerste prijs van vorig jaar en een iedere prijs van vorig jaar, die komen op deze manier dan achter elkaar te staan. De jongens hebben vorig jaar de eerste prijs. Het zijn ontzettend gezellige jongens, daar kunnen we eigenlijk van genieten hiervan. Maar wat ze ook kunnen is natuurlijk heel erg mooie, grote, indrukwekkende wagens maken met die hele mooie kleuren die we de carnaval hadden zien. Geel, groen, groen en een beetje Welse blauw erbij. Dit gaat over piraterij in Wels. Het gaat ook over de kermis van het afgelopen tijd. Er was natuurlijk een herrie. Afgelopen zomer zitten er verschillende vernielingen zien gepleegd in Wels. Het gebeurt eigenlijk overal. Door ik dat gebeurt piraten. En dat vind je al. Door verrekijken dan voel ik me tevreden. Zal nog weer verkeerd, want het is met ieder uur staan. Ik laat het zien, dat ik en die mag dadelijk het wagen die erachter zat, voor die zich tentoonstellen. Dit ziet de bouwers van de mensenwagen, de Beunhazen, die al voor de 24e keer hier aan de Noordkop in Nederland. En achter ons, we kunnen dan de kop van de hoofdkast aan, uit de rond die pakken. Zometeen komen door de kop van de wagen. Maar niet dat we genoten hebben, want dit is een hele mooie mensenwagen van dit. Niet treffen! Als je zegt!